Kijk, weet je wat het is, hij interviewer? Holla, vandaag grote eer voor mij. Ik mag gewoon nog een keertje deze band dragen voor Feyenoord, snap je? Holla, vorig jaar was Dirk Kuyt, maar hij is een beetje oud en gataar, snap je? Vandaag twee nieuwe jongens in mijn team. De rij is van straat geplukt. Ja, Jeremiah St. Juste, hoe modebewust ben jij eigenlijk? Oh, ik zeg jou eerlijk, echt modebewust. Ja. Draag je vaak pakken ook? Ja, tuurlijk, draag ik wel eens een pak aan, neef. Voor de chickies alleen al, snap je? Gewoon rustig op het terrasje met pakjes, relaxed. Ja, bij Feyenoord is het standaard dat deze pakken van OG ieder jaar worden uitgereikt. Hoe was het bij Heerenveen? Wat voor pakken hadden jullie daar? Die pakken waren gaar daaraan, neef. Wat de donnerpakken daar. Maar zal ik jou geheimpje verklappen, neef. Alla mee ziet mij nog één keer een donnerpak. Oh, Dreri, onthoud deze naam. Jeremiah St. Juste. Cristiano, je hebt het meteen maar aangetrokken. Het rood en wit van Feyenoord. Ja. Hoe vind je hem staan? Hoe zit hij? Ja, ik kan het hebben zo. Die shit staat maar goed, nog. En Van Bronckhorst dus, die een belangrijke rol speelt. Wat kan je daarover vertellen? Ja man, ik en Van Kant-Karst hebben samen in de klas gezeten. No. We hebben rare dingen gedaan vroeger, shit uitgespookt. Dingen ontdekt samen en shit. En ik ben bereid om nog meer te leren van die man, je weet toch. Van Kant-Karst is een goed mens, goede persoonlijkheden. Dus ik zie die shit wel zitten met die man. Waar kijk je het meest uit de komende tijd? Momenteel keek ik erg uit op het moment dat ik hier straks de deur uitloop. Ik heb nog een Joko in mijn binnenzak en die ga ik zo lekker opsteken zo. De Champions League zei, zag ik al een grote glimlach bij jou op je gezicht verschijnen. Luister, dat was geen glimlach zo. Ik had net gespookt gehad. Dat was gewoon een lach, kijk nou. Je was na een fantastisch seizoen in de Eredivisie misschien wel een van de meest begeerde spelers van de Eredivisie. Je hebt gekozen voor Feyenoord, waarom? Luister, ten eerste, ik ken je hele gezicht niet. Ik heb je nog nooit gezien in mijn hele leven. En je begint me zomaar koude vragen te stellen de hele dag. Hé, luister, als je me nog één keer een vraag stelt, ik maak je dood, grapje.